Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet bij mij een bijzondere gast om de tafel. En die tafel staat dit keer net in Ljouwert in een studio van Omroep Friesland, maar in Theater Bellevue in Amsterdam. Gast van Joert is Sun Lee. Zij groeide op het Frieske platteland in een Fries dorpje. En een per die Vliens kreeg al een prachtig boek, De zoetzure smaak van dromen. Nou is er een theatervoorstelling over het Chinese leven in Nederland. En daar had ze om meiskunum. Meer dan 60 keer zal het opvierd worden. En Montianne in Drachten in de lawaai. Sun Lee, mooi dat ik hier in Theater Bellevue een plakje krijg om bij die even een oerke te praten. En natuurlijk ook muziek te draaien. Nou, welkom in Theater Bellevue. Ja, dankjewel. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Ja. Want de theaterverstelling gaat volgens mij hartstikke goed. Ja, gaat waanzinnig goed. Echt bizar. Uitverkochte zalen, 60 voorstellingen. Dus het is echt een grote tour. En allemaal dus voorstellingen bijgeboekt. Het is heel onwerkelijk eigenlijk om mee te maken. Hier is het te verwachten. Nee. Nee. En met een boek is het ook zo anders. Want als iemand een boek leest, die koopt het, die gaat weg. En als die het niks vindt, dan hoor je er gewoon niks meer van. Beginnen we er niet meer over. Het is oké. Maar een voorstelling is heel direct. Als je iets ziet en je vindt het niet mooi, of je vindt het wel mooi. Het is heel onmiddellijk. Je kunt er ook niet echt omheen of zo. Dus om te zien dat zoveel mensen het mooi vinden, ja, bizar. Heel echt onwerkelijk. Heb je al eens tussen het publiek ingezeten om te kijken van hoe reageren ze? Ja, dat is heel leuk om te zien. Ook wel gek lijkt mij, of niet? Ja, elke zaal reageert ook heel anders. Want soms lachen mensen echt heel veel. En soms is het echt muisstil. Maar altijd zijn mensen echt heel erg aan het einde heel ontroerd. Dus je ziet echt de emotie heel onmiddellijk. En dat is wel bijzonder om te zien, om daarbij te zijn. Wat is het belangrijkste wat je wilt vertellen met deze voorstelling? Nou, de voorstelling gaat voor mij heel erg over
een soort van schaamte over de schaamte die Happy, onze hoofdpersonage, voelt ten aanzien van haar moeder. Dus ze schaamt zich dat ze zich zo lang heeft geschaamd eigenlijk. En ik denk dat ik wil vertellen dat het eigenlijk niet zo gek is dat ze zich zo lang heeft geschaamd. En dat het gevolg is eigenlijk van het opgroeien op die manier in een Chinees-Indisch restaurant in Nederland. En ook de manier waarop over dit soort restaurants en over dit soort families vaak wordt gesproken. Dus ik denk dat ik dat uiteindelijk wilde vertellen met de voorstelling. In de breedste zin van het woord, denk ik. Hè? Want er zit een serieuze kant aan ook, maar je schuwt de humor ook weer niet, hè? Nee, humor is heel belangrijk. Ik denk ook, ja, alles is relatief natuurlijk. Elk leed, elk verhaal is relatief. En om die afstand te kunnen nemen, om je verhaal te kunnen lachen, om jezelf te kunnen lachen, is wel essentieel. En ik denk ook dat in een verhaal humor heel goed werkt, omdat humor maakt je een soort van open. Het zorgt ervoor dat andere dingen ook kunnen binnenkomen. Ja. Happy in Holland is de naam van de voorstelling. Het boek wat je hebt geschreven is Zoetzure smaak van dromen. Wat was dat voor project? Want jij had daarvoor nog nooit, ja, natuurlijk wel geschreven, maar geen boeken. Nee, ik was ook nooit van plan om een boek te schrijven. Ik had nooit bedacht dat ik ging schrijven. Dus ik was iemand die altijd aan het tekenen was, altijd aan het schilderen was. Dus dingen maken vond ik wel heel erg leuk, maar schrijven, zelfs mijn afstudeerscriptie was echt... Je moest minimaal 25 pagina's hebben geschreven en ik had precies 25 pagina's. Dus ik had echt ook helemaal geen intentie om zoiets langs te schrijven. Alleen op een gegeven moment werd mijn vader heel erg ziek en kwam hij ook te overlijden, heel abrupt. En ik had het gevoel dat zijn leven zo met een zucht was geëindigd en dat niemand daar ooit aandacht aan zou besteden. En tegelijkertijd dacht ik dat ook Chinees-Indische restaurants gingen verdwijnen, omdat het eigenlijk de generatie van mijn ouders is geweest die restaurants hadden opgezet en die ook bedreven. En mensen van mijn generatie die hebben veel al kunnen leren of iets anders kunnen doen. En die twee gegevens samen zorgden ervoor dat ik dacht, iemand moet hier een boek over schrijven. Maar ik had nog niet bedacht dat ik dat ging doen. Maar ik had wel dat idee en dat zat ik rond te bezuinen, dat ik dat idee had dat iemand dat moest doen. En dat was uiteindelijk bij mijn redacteur terechtgekomen. En zij zei tegen mij, nou, wij doen niet aan kookboeken, want ik dacht dat iemand moet een kookboek, want dat is echt hartstikke leuk en een goudmijn. En toen vroeg ze me, denk je dat je een boek zou kunnen schrijven? En dat wist ik natuurlijk niet. Dus ik zei, weet ik niet. Nou, probeer het maar. Dus, en toen heb ik het geprobeerd. Ja, en ik dacht ook echt dat het bij 1 boek zou blijven. En dat het dan klaar zou zijn. Ja. Maar goed, het boek is een succes geworden uiteindelijk. Ja. Hoe kijk je terug op op het verhaal zelf? Want je zegt wel, je vader komt te overlijden. Dus daar wilde je rugbaarheid aan geven. Ja. Toen heb ik het gelezen. Het is ook heel biografisch. Hè? Hoe jij door je kinderogen, in dit geval naar een stukje Friesland kijkt. Hè? Ja. Hoe je loopt van school langs de vaart. Daar staat een huis, et cetera. Ja, daar was een huis het is ook met heel een blaffende beeldend. hond. Ja, het is ook heel beeldend. Ja. En dat zegt iets over jouw idee van die tijd natuurlijk. Ja, ik heb ook echt het idee dat als ik dan terugdenk aan die tijd, aan mijn kinderjaren, dat ik dat heel helder kan herinneren. Misschien heb ik er toen wel echt al een verhaal van gemaakt. En misschien zat het in die zin al wel in. En ook de kleine verhaal. Zeker nu, zeg maar, terugkijkend vanuit het leven dat ik nu leid. Ja, dan wordt het een soort bijna van die filmscènes. Van, het was ook echt heel mooi in zo'n dorp. En al die kleine avonturen die ik daar beleefde. En ook terugkijkend op hoe ons gezin functioneerde. En er waren natuurlijk heel veel strubbelingen. Want het was wel heel heftig als kind om op te groeien in een restaurant. Ja, mijn ouders, mijn familie was altijd bezig met werken. Maar met die afstand kan ik wel zien hoe bijzonder en knap het is geweest dat mijn ouders met eigenlijk helemaal niks hier naartoe kwamen en een bestaan hebben opgebouwd en ons de mogelijkheden hebben gegeven
die we helemaal niet zouden hebben gehad als dat het niet was geweest. En een enorme cultuurschok. Ik bedoel, van een Chinese cultuur in een Hollandse Friese cultuur terecht te komen. Wat Ja. je er ook van meekrijgt. Ja, absoluut. Ja, ik had echt een leven binnenshuis en ik had echt een levensbuitenshuis. Echt met twee benen in twee verschillende werelden. Ja, heel erg. Zo voelde dat ook. En op school was ik dan echt zo'n heel verlegen kind. En thuis was ik de clown. Ook dat, dus ook mijn persoonlijkheid was heel erg aangepast aan de omgeving. Bijna me chameleonachtig vond. dus. Ja, er was heel veel aanpassingsvermogen, denk ik. En ook, dat is iets wat om te beschrijven, dus eigenlijk heel verhelderend is om ernaar te kijken en denken, hé, ja, inderdaad, dat deed ik op die manier. En op school was ik zo. En die gespletenheid eigenlijk, ja, dat zorgt wel voor een goede ingrediënten voor een boek. Ja, nee, dat kan je me voorstellen. Het is een prachtig boek, Wurnek. Ik pruttel even Friesje. Nee, kies toch iets van Fries verstaan trouwens? Of nee? Ja, dit gaat nog wel. Nee, ik ben gewoon in het Nederlands om, maar even kijken. Ja, ik gooi er af en toe een bal tussendoor. Of zo. Nou ja, dat heb je ook nog. Want cultuur, taal, sfeer. Ja. Ja, Nou, vreemd genoeg was het dus een soort van die nuchterheid en directheid van een Fries dorp. Dat kwam toch ook heel erg overeen met waar mijn ouders aan gewend waren. Dus, ja, dat is een soort van, zij kwamen ook echt van het platteland. En ja, die nuchterheid en die kaligheid soms ook van de taal. Ja, dat paste eigenlijk best wel. Ja, maar dat kun je ook weer ervaren als een soort botheid soms, hè? Ja, daar kan ik dus heel goed tegen. Ja. Hou ik wel van. Ja, dat heb je geleerd of ben je er gewoon een onderdeel van geworden misschien wel? Ja, wat zit in je en wat leer je? Ik weet niet, maar het past wel. Ik vind dat heel erg leuk. En ja, dus ik denk dat dat ook wel in het boek en in de voorstelling zit. Er zit denk ik een hele directheid in. Heel concreet eigenlijk. Ja, hou ik wel van. Ja, daar hou ik wel van. Daar hou ik wel van. Het is een hele grote, misschien wel vreselijke vraag, maar hoe kijk je terug in algemene zin op je jeugd? Nou, ik denk dat ik... Heb je er een goed gevoel bij of wisselend gewoon? Ja, ik denk dat het ook echt heel erg afhangt van de dag waarop je me dat vraagt. Maar nu kijk ik daar eigenlijk heel positief tegen aan. Omdat ik er zoveel van heb geleerd. Ten eerste, het zo vol zat. Het was ook wel echt... En zeker als ik kijk naar hoe kinderen nu opgroeien. Er was een vrijheid in dat Friese dorp. Die kinderen denk ik nu misschien niet zouden hebben. Maar ik had een vrijheid ook om zelf naar school te lopen toen ik 6 was of zo. Ja, wie doet dat nou? 20 minuten naar school lopen in je eentje. En dat restaurant ook. Er was ook een gezamenlijkheid in dat runnen van dat bedrijf. Dat ook heel bindend is. En ook in die zin... Zeker zin veilig dus. Ja, dat is ook heel veilig. Het was meer het inpassen en aanpassen de hele tijd wat moeilijk was. En dan het verenigen van wat ik wilde en wat mijn ouders dan van me wilden. Om te gaan met die verwachtingen. Ja. Maar een beetje het gevoel van nu, waar ik nu ben in mijn leven en kijken naar wat ik allemaal mag doen. Ja, het is ook een soort van eindgoed, al goed gevoel. Ja. We draaien muziek. Hele mooie muziek trouwens. Dat is een mooi listje. Geerstalt. Erykah Badu. Ja. All-time favorite? All-time favorite. Zo'n fan. Ja, ik weet nog dat ik de eerste keer haar stem hoorde. Het eerste nummer was On and On, live album. Ik werkte toen nog in het restaurant, woonde in het dorp. Ik was iets van 16 of zo. En ik had altijd bijbaantjes. En ik had nu, naast dus in het restaurant werken, had ik ook een bijbaantje in een brasserie. En daar draaiden ze jazz. En ik had nog nooit jazz gehoord. Ik had nog nooit, zeg maar, soul en de neo-soul gehoord. En toen klonk dat nummer in één keer. En ik was live muziek, daar was ik ook nog nooit aan blootgesteld geweest. Dus dat was een live opname van On and On. En het was onmiddellijk. En sindsdien elk album. Zo'n fan van deze vrouw. Ze heeft zo'n prachtige stem. Zo eigenzinnig. En ook de manier eigenlijk waarop ze haar teksten zijn heel eigenzinnig, denk ik. Ze zijn gevuld met observaties, grapjes,
wijsheden. Ze vertelt verhalen. Dat vind ik heel leuk. En er zit altijd zo'n mellow beat onder. En er zit een funk in. En daarnaast vind ik haar als artiest ook echt heel bijzonder. Omdat ze zo haar eigen weg gaat. Ze maakt de dingen die zij wil maken. En lijkt niet te worden geleid door een agenda of tijdslijn die door anderen is bepaald. En dat vind ik ook echt prachtig. Ik begin toch met orenmuziek. En dat is echt wat anders. Paulo César Pinheiro. Pinheiro, Ja. ja. Hoe ben je hierbij gekomen? Ik speel capoeira. Dat is een Braziliaanse vechtdanssport. En waarbij muziek een essentieel onderdeel is eigenlijk van de kunst eigenlijk. En iedere keer als ik dit nummer hoor, of dat album, dan word ik gelijk heel vrolijk van. Het is zo verbonden met een hele geschiedenis, een hele cultuur. En ik heb het gevoel dat je dat voelt in de muziek. Nesse mundo, camará, mas não há, mas não há, mas não há quem me mande. Eu só sei obedecer. Se mandar São Bento Grande. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Meu avô já foi escravo, mas viveu com valentia. Descumpria a ordem dada, agitava a escravaria. Vergalhão, corrente, tronco, era quase todo dia. Quanto mais ele apanhava, menos ele obedecia. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Nesse mundo, camará, mas não há, mas não há, mas não há quem me mande. Eu só sei obedecer. Se mandar São Bento Grande. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Quando eu era ainda menino, o meu pai me disse um dia: a balança da justiça nunca pesa o que devia. Não me curvo à lei dos homens, a razão é que me guia. Nem que seu avô mandasse, eu não obedeceria. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Nesse mundo, camará, mas não há, mas não há, mas não há quem me mande. Eu só sei obedecer. Se mandar São Bento Grande. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Esse mundo não tem dono, e quem me ensinou sabia. Se tivesse dono o mundo, nele o dono moraria. Como é mundo sem dono, não aceito hierarquia. Eu não mando nesse mundo, nem no meu vai ter chefia. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. Nesse mundo, camará, mas não há, mas não há, mas não há quem me mande. Aprendi com Mangangá, respeitar só se for São Bento Grande. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De Angola, de Angola, de Angola. É de Angola, é de Angola, é de Angola. De
Paulo César Pinheiro. Prachtig nummer, brengt je voort ook in Braziliaanse sferen. En dat had alles te krijgen bij mij, mijn gast van Joert. Soen Lee, opgroeid in Friesland, in een lieds dorpje. Maar natuurlijk misschien wel het traditionele verhaal van een Chinees-Indisch restaurant. Maar uiteindelijk in de Ronestad te lonen kwam. En de reden is dat ze, zij in ieder geval de theatervoorstelling werd ze om Meiskreun had. Friesland door Dots, Dullewaai in Drachten, Happy in Holland. Je hebt het niet alleen geschreven, dit stuk, met Chi Ying. Als ik het goed uitspreek. Wat was de rolverdeling een beetje in die schrijverij? Zijn jullie met z'n tweeën gaan zitten? Of schrijf je dan aparte brokjes en dat leg je dan naast elkaar? Ja, allebei eigenlijk. Chi en ik zijn eerst zo heel lang gesprekken gaan voeren. Omdat we waren benaderd om een toneelstuk te schrijven. Nou, eerst een scène. We zouden maar een scène hoeven schrijven. Maar uiteindelijk het toneelstuk. En we waren gevraagd omdat we Chinese Nederlanders zijn. Omdat eigenlijk Rose Stories, een van de producenten, had geconstateerd dat er helemaal geen Chinees-Nederlandse theatervoorstellingen zijn. En dat het verhaal eigenlijk zo weinig wordt verteld in de brede zin in de media. En die boek weer, de eerste volgens mij, wat er oergong, hè? Ja, precies. En daarom hadden ze ons bijeengebracht. Dus gingen we praten van, ja god, wat betekent dat dan? Chinees-Nederlandschap weten we niet. Toen gingen we echt zo heel breed filosoferen over onderwerpen die ons aangaan. En uiteindelijk zijn we teruggekomen naar een heel klein, intiem portret waarin al die thema's wel langskomen, maar eigenlijk steeds terugkomend op het hele menselijke verhaal. Want de gemeenschappelijke deler die wij hadden gevonden in onze gesprekken was dat we vonden dat we allebei slechte kinderen waren voor onze ouders. Dat wij nooit terug konden betalen wat zij voor ons hadden gedaan. Eigenlijk de offers die zij hadden gebracht. En dat ze ouder worden nu in een maatschappij in Nederland waar ze zich eigenlijk niet heel comfortabel in voelen. Niet helemaal in mee kunnen, moeiteloos. Onze ouders spraken allebei niet zo goed Nederlands. Hadden zo veel gewerkt dat ze eigenlijk ook heel weinig sociale aansluiting hadden. Dus ze hadden weinig vrienden, weinig kennissen, helemaal geen hobby's. En hoe moet dat dan? Hoe moet je dan oud worden hier? En dat was eigenlijk een vraag waar we ons mee bezig hielden. En hoe we dan voor ze zouden zorgen als ze dus dat nodig zouden hebben. Dus daar is deze voorstelling uitgekomen. Want kwamen de verhalen overeen, die van jou en van Chi? Ja, nou, nee, er waren heel veel verschillen ook wel. Want Chi's moeder is Nederlands en zijn vader is Chinees. En mijn ouders zijn allebei Chinees. En zijn vader had een restaurant geopend in de jaren 70. Maar die liep niet zo goed, omdat de cruciale uiteten- en afhaaldag zondag werd toen de autoloze zondag van gemaakt. Dus mensen konden helemaal niet meer uiteten en afhalen. En dus hij is opgegroeid zonder een Chinees-Indisch restaurant, zeg maar. Maar wel met een vader die in de keukens werkte van dat soort restaurants. En wat wel dus heel erg overeenkwam was dat gevoel van verlorenheid eigenlijk in Nederland van onze ouders. En dat wij de brug waren eigenlijk voor hun naar de maatschappij toe. Ja, want we hadden het er al even over. Hè? Dat staan in beide culturen bijna. Want je vader is op een gegeven moment overleden. Ja. Voor je moeder was die worsteling hetzelfde? Of zat daar ook nog weer verschil tussen? Ja, ik denk dat daar heel veel verschil tussen zat. En ik denk dat dat ook is iets wat ik wel wist, maar echt denk ik pas echt volledig heb kunnen waarderen na het maken van deze dingen, is dat hoewel er een grote gemene deler is, namelijk het hebben van zo'n restaurant en het opgroeien in zo'n restaurant en de reilen en zeilen daarvan, elk gezin en elk persoon is anders. En dus de individualiteit en de menselijkheid van de mensen die erachter zitten, weet je wel, het zijn niet alleen maar dappere mensen of slimme mensen of hardwerkende. Het zijn gewoon ook stomme mensen en egocentrische mensen en lelijke mensen. Dus, en dat
benadrukken. Ja, dat is denk ik ook een van onze ambities. Maar ja, voor mijn moeder is het denk ik heel anders geweest dan voor mijn vader. Mijn vader was echt een positivo. Die zag overal altijd kansen in. En mijn moeder was meer de negativo. De piekeraar, als het ware. De piekeraar, ja. En zij was ook hyper intelligent. Zij was iemand die in haar dorp op de lagere school... niet iedereen mocht door naar de middelbare school. En zij was de beste van haar klas. Dus zij mocht wel door naar de middelbare school. En toen zij in dat eerste jaar zat... toen brak de culturele revolutie uit. En dus ja, leren had eigenlijk geen zin meer... want de boeken werden eigenlijk op een stapel gegooid. De leraren werden verketterd. Intellectualisme was gewoon iets wat heel erg gevaarlijk was eigenlijk in die tijd. En dus voor mijn moeder is het denk ik heel voelbaar geweest... dat zij nooit iets met haar intellect heeft kunnen doen. En dus het ging inderdaad allemaal in het piekeren zitten. Ja, maar zij werd begrensd dus als het ware. Heel erg begrensd, ja, heel goed woord. Ja. Klopt. Je was niet enig kind. Nee, zeker niet. Over verschillen gesproken. Hoe zat dat onderling? Ja, ik was Heb jij nou toch ook wel weer een heel ander verhaal dan Absoluut, ja, absoluut. Ik ben de jongste van 5. de Benjamin? De Benjamin, dus dat is altijd de rotzak, natuurlijk. Ik doe nooit wat mensen willen. Nee. Ja, heel anders. Echt heel anders. Dus ik denk dat ten eerste... waar mijn oudste 2 zussen en mijn broer opgegroeid echt in China. En toen mijn ouders 1 voor 1 naar Hongkong overstaken... waren zij afgebleven bij mijn oma. En daar waren ze omringd door mijn oom en tantes en neefjes en nichtjes. En zij hebben echt nog hun basisjaren eigenlijk daar doorgebracht. Terwijl mijn zus en ik echt in Nederland helemaal zijn opgegroeid. Dus daar zat al ten eerste een groot verschil in. En dan zat er een heel groot leeftijdsverschil. Mijn oudste zus is 12 jaar ouder dan ik. Dus zij waren ook echt de ouderen. En wij waren dan echt de jongeren. En dus ook in die zin veel meer bezig met hier zijn, denk ik. Ja. Ja, en wat je al zegt, je fundering is heel anders, hè? Heel anders, ja. Alleen al de taal kan ik me voorstellen. Het lezen, wat je heel anders meekrijgt in je eerste jaren. Ja. Heeft dat onderling ook tot spanningen nog geleid of juist niet? Nou, ik denk dat als ik kijk naar ons gezin... Want jij was de dat jongste, zijn- dus, ja. jij bent dus dat jonge zusje. Blijkbaar Ja. toch wel een halve rebel, blijkbaar. Ja, altijd gezeur. Was je Ja, moeilijk- dus in moeilijk die zin is puber? het heel klassiek. Ik denk dat het gewoon een hele klassieke gezinsverhouding was. Weet je, Ja, de hoor. oudste zus die echt zo Ja, behoudend. ontfermt Ja. over de kleintjes. Maar Nou ja, die inderdaad moet vaak ook behoudend zijn. de weg bereiden voor de rest. Ja, en omdat zij veel meer gewend waren aan gewoon luisteren en dat soort dingen. Braaf kinderen zijn. En ik dat eigenlijk niet zo hoefde te zijn. Was ik ook dus heel chagrijnig altijd als ik niet mijn zin kreeg. Of als zij niet de weg bereiden. Want ik vond dingen allemaal leuk die zij niet leuk vonden. Ik vond uitgaan leuk. Ik vond bij vrienden logeren vond ik leuk. En ja, dat hadden zij allemaal niet. Daar hadden zij geen last van. En ik dacht de hele tijd, maar ik wil dat. Dus ik was heel erg vervelend. Ik was een hele vervelende puber, denk ik. Obsternaat. Heel erg. Bah. Ja, bah. Ben je dat het kwijt inmiddels? Of? Nee, ik denk het niet. Die Benjamin blijf je altijd. Ja, nee, toevallig ben ik ook de jongste. Dus Ja. ik weet exact waar je het over hebt. Ja, dus van alles hetzelfde, hè? Ja, het is altijd hetzelfde. Ja, prachtig, ja. We gaan weer muziek draaien. Brazilië, Erykah Badu. En het brengt ons bij Estine de Leven. En You Beving. You Beving, ja. Waarom dit nummer en waarom Nou, deze combi? een hele grote afslag, maar... Dat maakt het juist leuk. ja, dat is waar. Afgelopen zomer, toen had ik te kampen met long covid. Opeens kwam ik stil te zitten. Ik was heel moe. Kon niet eigenlijk verder dan mijn voordeur eigenlijk lopen. En toen had ik heel veel tijd eigenlijk om te reflecteren en te zitten. En ik heb heel veel tijd besteed, denk ik, in mijn leven aan werken en presteren en dingen goed doen. Carrière maken. Carrière maken, dingen maken.
En in één keer kon ik gewoon niks dan zitten. En ik leerde eigenlijk te waarderen wat er allemaal gewoon al is. En toen hoorde ik dit nummer en het raakte het zo erg in de hart. Ja, die kwam echt binnen? Ja, ik kwam heel erg binnen. En ja, prachtig. Soms okura, 8 gangen. Soms tempura, champagne. Soms visvim, soms Gucci. Soms Comme de Garçon, soms Louis. Soms dansen en soms lichtjes. Soms drankjes, soms flitsen. Soms 150 paar kicks. En soms helemaal niks. Soms New York, soms Londen. Soms high en stom dronken. Soms Tokio, soms Parijs. Soms puur, soms met ijs. Soms shows, soms aandacht. Soms weekend vanaf maandag. Soms allemaal chicks. En soms helemaal niks. Dit is te leven. En ik weet dat dit te leven is. En ik weet niet of het nog lang duurt. Maar zolang het er nog even is, geniet ik ervan, elke dag. En ik weet dat dit te leven is. En ik weet niet of het nog lang duurt. Maar zolang het er nog even is, geniet ik ervan, elke dag. Soms balen, soms huilen, soms liever niet naar buiten. Soms bang zijn voor later. Soms mis ik mijn vader. Soms gezeik, soms gehaat. Soms gekijk, soms op straat. Soms uitschelden, omkijken. Soms bek houden, doorbijten. Dit is te leven. En ik weet dat dit te leven is. En ik weet niet of het nog lang duurt. Maar zolang het er nog even is, geniet ik ervan, elke dag. Als het morgen over is en er helemaal niks meer over is, dan kan ik zeggen dat ik heb geleefd. En dat ik meer ben vergeten dan je weet. Snap je? Stapje voor stapje, dichter bij het einde. Jij leeft je leven en ik leef de mijne. En de mijne is bijna met geen pen te beschrijven. Daarom flitsen in mijn hoofd allemaal lijnen voorbij als HSL-treinen of sneller Concordes waarschijnlijk. Nergens spijt van, alles was mooi. Ook de dalen en die andere zooi. Alles gepakt, niks laten liggen. De vijver van de leven heb ik leeg zitten vissen. Ik heb niks gemist. Echt helemaal niks. Dit is te leven. En ik weet dat dit te leven is. En ik weet niet of het nog lang duurt. Maar zolang het er nog even is, geniet ik ervan, elke dag. Prachtig nummer. De Leven heet het. Joep Beving en S10. En ja, heerlijk om naar te luisteren. Maar een soort van eye-opener van mijn gaststeward, Soen Lee. We hadden hier een theatervoorstelling, die drachten ook gewoon dat. Happy in Holland, komen we straks ook nog wel even over te spreken. Maar het gaat natuurlijk over de achtergrond van het schrijven. En dat komt wel degelijk uit jouw hele levensverhaal naar voren. Boek- en theatervoorstelling. Hoeveel heeft dat met elkaar te maken? Oh, het zijn echt 2 hele losse verhalen. En ik denk dat dat ook wel, dat ik dat belangrijk vind om aan mensen te vertellen. Dat hoewel het opgroeien in een Chinees-Indisch restaurant de context is geweest voor beide vertellingen,
is het wel... Dus er zitten wel raakvlakken in. Zijn er 2 hele andere verhalen ook. En ik heb... Chi Ying en ik hebben dit stuk samen geschreven, Happy in Holland. En het is ook echte fictie. Dus in die zin is het heel anders, met heel veel raakvlakken. Ja, dus dat is denk ik de beste manier om het te beschrijven. Want hoe moeilijk was het om als je zegt het is totaal fictie eigenlijk, die hele theatervoorstelling. Hoe moeilijk is het om van je hele herinneringen dan los te blijven? Nou, eigenlijk is een soort van... Na mijn boek moest ik echt leren schrijven eigenlijk. Ik had wel een boek geschreven, maar toen ik daarna probeerde een nieuw boek te schrijven, toen realiseerde ik me, nee, ik heb geen idee wat schrijven is. Wat is een verhaal? Wat zijn personages? Wat is dialoog? Wat is plot? Ik had geen idee. Dus ik moest dat leren. Het eerste boek heb ik heel intuïtief geschreven, maar alles wat daarna kwam, probeerde ik bewuster te doen. Dus ik ben helemaal je vraag vergeten. Wat vroeg je me? Nou, we begonnen met het verschil tussen het boek en de theatervoorstelling. Ja. Je zegt, nou, het ene was toch wel biografisch, het andere is eigenlijk allemaal fictie. Ja. Het lijkt, maar... Hoe makkelijk is het om van je herinneringen naar fictie Nou ja, te ik kan me voorstellen dat als een soort magneet elke keer je persoonlijke verhaal wel zich probeert op te dringen. Nou weet ik weer wat je vroeg. En wat ik wilde zeggen was dat... voor mij de fictie wordt gedreven wel door mijn ervaringen. Ik denk dat ik het heel belangrijk vind om kwetsbaarheid te tonen in het werk. Dat het in die zin dus heel dicht bij mijn belevingen zit. Maar dat het om het gevoel gaat, om de ervaring eigenlijk. En dat dus het verhaal kan alle kanten opschieten. En dat is heel lekker ook aan fictie. Want je bent helemaal niet gebonden aan de werkelijkheid. Je kunt het veel naarder maken. Je kunt het grappiger maken. Je kunt het droger maken dan het werkelijk was. En dat kan je natuurlijk ook al wel bij non-fictie doen door de manier waarop je het vertelt. Maar met fictie kun je net nog eventjes dingen aanscherpen... Ja, die je jezelf niet zou toelaten bij non-fictie. Dus het is dus wel heel erg gestoeld op je ervaring. Maar ik denk dat... Ja, ik kan me niet voorstellen dat er een andere manier is van iets maken eigenlijk. Omdat het is toch ergens een soort van interpretatie of het bezien van de wereld. En dat kan ik alleen maar doen uit mijn eigen persoon. Ja. Want daarna heb je, na het boek heb je nog meegewerkt aan bedtijdverhalen. Ja, voor rebelse meisjes. Ja, hoe was die overgang? Want dan wordt het, wat je al zelf een beetje benoemt, dan wordt het gewoon schrijven dus. Ja, dan wordt het echt schrijven. Ja, dat was wel heel leuk. Daar was... De les was eigenlijk het mechanisme vinden voor het vertellen van een verhaal dat vrij droog is. Want het gaat over 100 bijzondere Nederlandse vrouwen. En soms is een levensverhaal uitzonderlijk mooi. Of heel avontuurlijk. Of is de persoon zo grappig geweest, vol met grappige voorvallen. Maar in heel veel gevallen was het gewoon een politica, een bestuurskundige. Ja. Dus dat is vrij droge materie waarin je dus iemand hebt die heel goed kon studeren. Vervolgens hele slimme dingen bedacht. En vervolgens hele slimme dingen uitvoeren. Ja, waar maak je daar nou leuk voor kinderen aan? Dus daar was het echt vinden van de juiste formuleringen en de opbouw van een verhaal, zodat het een soort van sprookje wordt voor een kind. Ben dan echt vakmatig schrijven gewoon. Ja, veel ambachtelijker. Ja, technischer. Hoe vond je dat? Ja, was leuk. Ja, en het was ook fijn om dingen te schrijven waar dan je niet het gevoel hebt dat je je hele ziel moet uitpluizen en op tafel moet leggen. Nee, dat is een soort therapeutisch-achtig iets wordt. Nee, gewoon schrijven, gewoon tikken. Ja, prima. En toch ben je tegenwoordig jurist. Ook, ja. Schrijf je constant of ben je daarmee gestopt? Welke rol speelt het nu nog in je leven? Je hebt natuurlijk nu die theatervoorstelling, maar die is klaar. Ben je constant aan het schrijven? Ja, ik ben ook nog aan het schrijven. Ik denk dat ik de hele tijd mezelf moet voorliegen. Omdat ik nu ook denk, ik schrijf nog 1 roman en dan ben ik echt klaar. Dan ga ik met pensioen. We zullen zien hoe dat dan werkelijk gaat. Maar ik sta elke ochtend om 7 uur op en dan ga ik schrijven. Ja. Omdat het moet voor jezelf?
Gevoelsmatig misschien wel? Ja, eerst heel erg omdat het moet, maar ook omdat ik het... De man waar ik mee bezig ben voelt heel erg alsof het er wel echt moet komen of zo. Ja, een soort schrijversdrang en Ja. dwang of zo. Van, Ja. ik moet het ei kwijt, het creatieve ei of zo. Ja, het moet gemaakt worden en de enige manier om het te maken is elke dag eraan schrijven. Dus dat is eigenlijk altijd mijn schrijfproces geweest. Elke dag minimaal 1 uur. En dan heb je na een jaar ongeveer een boek. En dan, ja, afhankelijk van hoeveel schaafgeduld je hebt. Nou, meestal moet de hakbijl er weer in, hè? Dat Ja, is, precies. Hakbijl erin, weer een nieuwe versie. Weer een nieuwe, ja, dus, en ik heb 2 boeken proberen te schrijven tussen mijn eerste boek en nu, die totaal mislukt zijn. Dus daar heb ik ook echt heel dwangmatig, heel hard aan gewerkt. Uren van mijn leven daarin zitten. Op vakantie? Nee, geen tijd voor. Weekend weg? Nee, geen tijd voor. En het was een totale mislukking. En toch ging ik ermee door. Ik weet niet waarom. En wie bepaalde dat het een mislukking was? Jezelf? Ja, dat voel je. Heb je de lat hoog in dat opzicht? Nee, weet ik eigenlijk niet. Maar ik denk wel dat je voelt... Ik kon wel echt zien, hier zit geen leven in. Soms een tekst gewoon een tekst. En ik denk dat ik toen ook tot de conclusie was gekomen... dat ik niet echt bepaal wat ik schrijf. Dus sommige verhalen, die kan ik wel willen schrijven... maar dat lukt me gewoon niet. En dit boek waar ik nou mee bezig ben... maar ook Happy in Holland en ook mijn eerste boek Zoetzuren... die moesten gewoon verteld worden of zo. Ja, is heel gek. Het verhaal schrijft zichzelf, als het ware. Ja, je hebt maar toegang tot zoveel verhalen, denk ik. En ik ben niet iemand die dus zomaar een idee helemaal kan bepalen en bewerken. En ja, daarom was het een mislukking. 2 hele grote mislukkingen. Maar de volgende is misschien raak. Ja, we zien. Laten we zien. Als je schrijft, is dat in totale afzondering en in stilte... Ja. In je eigen bubbel? Of kun je lawaai, herrie en muziek wel aan? Ja, het zijn 2 dingen. Als ik thuis schrijf, dan moet het echt vrij stil zijn. En dan in mijn kamertje Wil dat? gesloten Hartje deur. Amsterdam? Ja, dat wil. Een tram kan ik handelen. Maar muziek, dan moet het echt heel kalm, instrumenteel. Of alleen een beat. Of in een luid café. Dat werkt ook echt donders goed. Uitersten. Dus. Ja, uitersten, ja. De totale wall of sound. Ja, precies. Dat eigenlijk niet meer te onderscheiden is welk geluid wat is. Maar niet Florence and the Machine. Nee, dat is als je klaar bent. Maar die gaan we draaien. Dark Days Are Over. Favoriet bandje? Ook, ja, wauw. Ook live, echt waanzinnig. En ook weer zo'n eigenzinnige vrouw. En zo'n karakteristieke stem. Ik hou wel van het hele individuele, denk ik. She hid around corners and she hid under beds. She killed it with kisses and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over. The dog days are done.
Florence and the Machine, Dark Days Are Over. Soon Lee is degene die met deze muziek omkwam. We draaien straks nog in een plaat. We hadden over een theatervoorstelling, over haar schroeverij. Het boek wat ze ooit geschreven had, Peri Verlinals, zit ik er maar even bij. Ik wil toch even met hij, waarom? In de tijd. Een beetje terug in de tijd. Jouw middelbare schooltijd. Wat was de soundtrack daarvan? Vind ik altijd heel leuk om te horen. Oh, wat leuk, wat een goede vraag. Want jij was de Benjamin van het gezin. Ja. Je wilt uit. Ja. Je gaat stappen. In een Fries dorp. Maakt niet uit. Ja. Waar kwam je terecht? Discotheek? Kroeg? Wat speelde er? Oké, soundtrack van mijn jeugd. Ik was echt heel erg een R&B swingbeat meisje. Oh, wat hield ik ervan. TLC, Mary J. Blige, Jodeci. Ik was er echt zo gek op. En dus gingen we dan, met de clubmeisjes, gingen we dan uit naar de Dixo. En in een rondje staan dansen. Oh, het was mijn lievelingsbezigheid. Was het nog kringetje dansen? Een kringetje dansen, heerlijk. Ja, de jongens bij de bar of aan de zijkant. En wij alleen. We kwamen binnen, de disco was nog leeg, want we moesten dan met de bus er naartoe. Maar wij stonden alweer op de dansvloer. Oh, zo fantastisch. En dat soort muziek werd gedraaid dus? Ja, de Want per 90s, discotheek R&B. was het ook enorm verschillend vaak. Hè? Ja, klopt. Ja, dat klopt. Je had ook wel zalen. Je had rockzalen ook wel. En ik denk dat de elektronische muziek toen ook al wel gold. Maar dat was niet zo mainstream als dat het nu, denk ik, in de clubs is. En toen had je wel... nu echt de klassieke 90s R&B. Ja, fantastisch. En, Posters thuis boven het bed? nee, ik was niet zo'n postermens. Nee, dat vond ik een beetje rommelig. Kocht je platen? Ik deed de ouderwetse tape recorder. Cassettes. Record en play tegelijkertijd op de cassette. Die had ik. En ik had... en als ik dan geld had gespaard, kocht ik inderdaad cd's. En ja, Erykah Badu was dus dan een van de eerste aankopen. En op een gegeven moment ook toen... ik was dus ver verwijderd van de alto's. Maar op een gegeven moment raakte ik bevriend met wat alto's. En toen kwam Portishead ook in mijn leven. Toen kwam de indie rock en een soort van de trip-hop mijn leven binnen. Ja, precies. Ja. Want je komt dan uit een ik denk wat traditioneel gezin. Hoe stonden die tegenover popmuziek? Oh, daar was niet echt een mening over. Nee. Mijn ouders deden niet zoveel aan muziek luisteren of zo. Dus die vonden stond het de ook niet radio erg. aan of was het stil in huis? Nee, dus de radio stond altijd wel aan, omdat we hadden een restaurant. Dus het klonk altijd wel muziek. Maar dat was meestal of gewoon radio of Kantonese pop. En Kantonese pop, moet je weten, heeft heel veel covers gemaakt van bekende liedjes eigenlijk. Dus één nummer waarvan ik zeker weet dat die altijd werd gedraaid was Lemon Tree. Maar dan in het Kantonees. Ta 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 ta, lemon tree. En de rest van de tekst kon ik dan niet verstaan. Ja. Want jouw eerste live concert, Oh, mijn eerste live concert. wat was dat voor ervaring? Ik denk dat ik echt... Kringetjes dansen in de plaatselijke discotheek. Je komt uit een klein dorpje. En dan op een gegeven moment komt er een reis naar je eerste concert. Ja, ik denk dat ik eigenlijk die pas heb gehad toen ik in Engeland studeerde. Ik had 1 jaar buitenland studeerd. Waar in Engeland was het? Durham. Durham. Heel erg posh university. Mensen zeiden altijd als ze waren afgewezen voor Cambridge of Oxford, dan gingen ze naar Durham. Dus ponymeisjes, de elite was daar. En we zaten dicht bij... hoe heet het daar nou ook weer? Vergeten. Oh, Newcastle. En daar kwamen wel de grote bands. En toen kwam daar... hoe heet dat nou ook weer? Mano Negra? Kou? Mano Negra, denk ik dat mijn eerste concert dat ik tenminste herinner. Is dat mijn eerste concert? Bizar.
Maar dat was waanzinnig, want het was een gigantische band. En ze gingen ook van het podium af en dan gingen ze met die gigantische drums gingen ze door het publiek heen. Dat was waanzinnig. Dus ik denk dat ik daar voor het eerst echt concerten, eerste keer echt live muziek ging bezoeken. Waanzinnig. En dan om te voelen. Dus ik was al heel erg fan van uitgaan en naar disco's gaan. En dan de beat heel erg in je lichaam te voelen. Maar nu met live muziek, om alle instrumenten eigenlijk door je heen te voelen golven. Waanzinnig. Ja. Manu Negra wel een goede eerste voor geweest. Opgegroeid in Nederland. Heb je nou überhaupt iets van de Chinese cultuur nog meegekregen? Chinese muziek. Even los van de restaurantmuziek dan. Ja. Dat Heb is je nog enigszins voeling mee? Of... Nou, wat er toen... Want je hebt het niet van origine meegekregen. Nee. Tenminste, je hebt daar niet gewoond, zeg maar. Klopt. En ik heb dus ook heel lang gedacht, ja, wat weet ik daar nou van? Eigenlijk ken ik alleen maar mijn gezin. Maar er was één manier waarop de mainstream cultuur eigenlijk ons huis binnenkwam. Was namelijk dat toen de tijd waren er videocassettes. Die waren dan verzameld door een distributiecentrum in Amsterdam of Groningen. En die tapte alle series van Hongkong, Hongkongse televisieseries en films en tekenfilms. En dat was een soort van Donald Duck service, weet je, zo'n leesmap service, maar dan voor videobanden. Dus elke week kregen wij, of elke 2 weken, kregen wij 13 banden. Dus dan was zo'n blok aan videobanden, vastgehouden met zo'n postbode elastiek. En daar zaten dan dramaseries in, 2 films en dan tekenfilms voor ons. Dus ik denk dat ik op die manier dus wel heel veel indirect cultuur heb meegekregen uit Hongkong, uit die tijd. Want dat wordt ook gezien als een soort van de gouden tijd van de Hongkongse cinema. Dus ik heb in die zin dat heel erg meegekregen. En de tv was zo bepalend ook in die tijd voor wat iedereen consumeerde. Dus we probeerden dat ook in onze voorstelling te stoppen. Dus er zit een nummer in. En dat is een soort van klassiek Chinees nummer. Die iedereen van die tijd ook kent. En we hadden ook nog gespeeld met het idee van de soundtrack of de openingsnummer van een van die Hongkongse series. Ja. Hoe hoop je dat mensen de zaal uitkomen? Met welk gevoel? Wat hoop je dat bijblijft? Ja, voor de mensen die niet zijn opgegroeid in de restaurants, denk ik dat ik hoop dat iedere keer dat ze dan vervolgens nu een Chinese Nederlander treft, dat ze denken, oh, jij hebt ook een eigen verhaal. En het is iets meer dan menu nummer. Precies, 45. het gaat verder dan die façade. Jij bent een mens, je bent een moeder, je bent een dochter, je bent een oom, tante, je bent een vervelend iemand, je bent een leuk iemand, je hebt dromen, je hebt nachtmerries. Is dat het een beetje grote lijn? En je boek en nu de theatervoorstelling, dat je van wat wij altijd plat zeiden, de Chinees, dat je daar mensen van hebt proberen maken? Ja, dat de vereenzelviging met een Chinees restaurant, dat het enige verhaal is, dat niet meer gaat gelden. Er is niet één verhaal, er zijn duizenden verhalen. En ik hoop dat mensen daar aandacht voor hebben eigenlijk. Want het kost best wel veel moeite om iemand anders te willen zien als mens. Volledig mens. En ik denk dat voor de mensen die wel hetzelfde hebben meegemaakt, hetzelfde achtergrond hebben, dat die het gevoel krijgen van, oh, ja, dat was het ook zo. En het is eigenlijk heel normaal dat ik me zo voelde. En morgen ga ik mijn moeder bellen. Is het zo? En ik hoop dat mensen liefdevol de zaal uitgaan. Ja. Nog één plaat. Nog één plaat! Chance the Rapper. Chance. Ja. Why? Chance is een woordkunstenaar, naar mijn idee. En hij probeert... Er zitten zoveel grapjes in zijn teksten. En zoveel vernuftige uitvindingen. En ook, wat je zegt, denk ik, wat je me net hebt gevraagd. Ik denk dat hij een meester is in het overbrengen van een gevoel. En toen ik dit nummer hoorde,
Het was gewoon op een playlist. Ik kwam voorbij en ik was buiten aan het fietsen. En toen dacht ik, dit nummer wil ik nog een keer horen. Dus toen was ik al heel dicht bij mijn huis. Maar toen heb ik nog een rondje gefietst om nog een keer dat nummer te horen. Het was zo levenslustopwekkend. Ja, heerlijk. Dankjewel. Dankjewel. If you blink, you might miss it. You gotta click it or ticket. You gotta go get the get in before it's gone. End it quickly and zip it gone. Life is short as a midget, but mine's a little LeBron. Been a minute since Eminem was a blonde. I need a peace prize, mom invented the bomb. A nigga wanted more, would only sit on the lawn. A nigga up next, like strongly scented cologne. I'm about to book a show at the Dim, still dim a dome. I still can hit up Sony today and get alone. And shout out to Miss Sylvia Rome, we get along. But that boy advance gotta be bigger than Diddy Kong. I need stock and it gotta be Pippi Long. Can't stop, won't stop bopping like Diddy song. My next tour got 8 legs like Daddy Long. I'm about to have 2 kids that like Daddy song. We can be out here pleasing everybody. We know who we are. I'm with you, darling. Baby, all day long. Baby, all day long. Baby, all day long. Baby, all day long. This is the day. Took it the scenic route, but this is the way. That's all news, baby. This is today. They gon' miss us today. You will miss us today. Route, but this is the way. That's all news, baby. This is the day. They gon' miss us today. You will miss us today. Backyard blasted, dance to Liz grassless, patio glass, the Mazel Tov cocktails, bumper bombastic. Used to drop acid, Marley comes soon. I only drop classics. Everyone asks when that heat gon' drop, when that knee gon' drop, when is he gon' pop? The question we all got, cause this could be our block. You're living in a glass house, we can see all clocks, but I can see it from the other side, see all rocks. And we could have been Magneto if you see our locks, but we share it with the world now.